Koud weet je het net, maar wel een protte bewolking. En als de zonne er dan terugkomt, dan is het gelijk warm. En het is nog heel tijd warm voor deze tijd van het jaar. Dat zal al je wat verrooien. Joen en vannacht, bewolking. En sta er gewoon weer kans op bruin of wat buien, buikers. Ja, kan ik nog wel een paar millimeter opsmieten. En verder kans op mist. Temperaturen zijn al wat 12 graden. De wind naar het noordoosten en die wordt tijdelijk vrij krachtig of krachtig in het watergebied. Morgendag. We beginnen denk ik met ruim en een paar buien of buikers. Dan een droge periode en later weer een bui of een buiken. En de zinnen, ja, die maken het kans in het zuiden en het oosten. Het orenpad kon wel eens heel dol bewolkt blijven. De temperaturen binnen nog altijd een heeg voor deze tijd van het jaar. Zijn 14 en 15 graden. Direct onder de kust en op de eilanden zijn 16 en 17 graden op de orenplakken. De heegste temperaturen in het oosten en het zuidoosten. De wind noordoost, letter onhellend, krachtig, 5 hield voor het kust- en watergebied. Dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Manje, tiesje, maandje, 3 dagen op een richtje mooi. Redelijk wat zinnen, letter flink wat zinnen zelfs. En droeg waar zit nou stiert. Nou, dat kunnen we wel broeken. Hoe daar een temperatuur, zomaar beide, ja, 14 graden hinnen, 15, dat is nog te heljen. Maar het wordt stadig gewoon wat kouder. En hoe het verder uitpakt, we moeten manje maar weer even in het waarsje.